Ga rad draaien, het is tijd voor Rad van Fortuin. Ja, en welke nummers nu? We hebben nu nummers 300. Dus hou je kaartje van 300, je oranje kaartje, 300 bij de hand. Ik ga draaien de eerste keer. We waren net begonnen met €75 Mediamarkt. Ja. We beginnen nu met €75 bij een korf. Ja? Ja? Oké, okay, let's go! En. De 65. Had ik dat net ook niet? Weet ik het niet. 365. Gefeliciteerd. Jij hebt €75 bij een korf gewonnen. We gaan weer meteen weer door. Wop, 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 wop. Je hebt 34. Gefeliciteerd, 334. Jij hebt €75 Mediamarkt gewonnen. Maak een foto van je loodje. Stuur die op naar het nummer die op het scherm staat. En dan kan jij je prijs ophalen. We maken, even kijken. In het weekend maken we bekend wanneer jij je prijs kan ophalen. Ja, gefeliciteerd iedereen. Yay. Zo, hebben we weer een paar mensen blij gemaakt. Ja, ja, vier mensen. Ja, wat zou jij met €75 doen? Ik zeg je eerlijk, ik heb een laptop nodig, man. Dus Mediamarkt, korting zou wel fijn zijn, man. Ja, een nieuwe laptop heb ik nodig. Maar goed, komt wel. Ja, nou, we zitten alweer bijna aan het einde van de show. Ja, zo'n uurtje gaat... Gaat heel snel, hè? Snel voorbij. Ja, vonden jullie het leuk? Jullie waren een beetje zenuwachtig. Ja, en het is echt snel gegaan. Ja, ja, en dat was chill, toch? Ja. Oké. Okay, dat was wel gezellig. Ja, ja, maar we willen beter dan die loodjes, maar dat wist ik niet. Ja, jullie kunnen gewoon vanaf volgende keer gewoon meedoen. Volgende keer doen we mee. Ja. Hey, ja, dankjewel ook dat jullie er waren. Jij hoeft vooral nog niet weg te gaan, want we hebben een hele, hele leuke act. Ja. Amira, zij is van het Zwarte Schaap Nederland en zij gaat een spoken word performance geven. Dus ik kijk even die kant op of zij al klaar staat. En geniet vooral van haar performance, lieve mensen. En wij zien jullie de volgende keer. Yep. Mensen zeggen, als ik later groot ben. Mensen zeggen, als ik later groter. Hebben het over rijden in dikke auto's, flexen met merkkleding op de foto. Mensen zeggen, als ik later groter. Ze zeggen, je moet de struggle kennen om te weten waar je nooit terug wil komen. Maar als ik... heel even weg mag dromen, ben ik weer hier, in mijn buurt. Flatgebouwen met schotels op balkons. Je kan die dingen afzichtelijk vinden, maar weet dat ze gezinnen verbinden met een cultuur die hier omschreven wordt als slecht geïntegreerd. Maar voor hun voelt als thuis. Net zoals ze hier voor zichzelf een thuis hebben gemaakt, in mijn buurt. Waar ik over scheefliggende tegels loop. 10 jaar geleden lagen ze nog recht. Maar jij zou toch ook dwars gaan liggen als er constant over je heen gelopen wordt. Voor mijn voeten ligt een 2-euro-munt. Ik laat hem liggen omdat ik een avondmaaltijd of een veilige overnachting aan een ander gun. Omdat ik die kapsalon wel uit eigen zak kan betalen. Omdat mijn moeder me uit bed komt halen als ik niet voor 12 uur in beweging ben. Omdat ik na 20 jaar verwend. Omdat ik na 20 jaar gewend. Je moet je blessings kennen om te weten waar je altijd terug kan komen. Dus als ik later groter, ben ik met het kleinste tevreden. Als ik later groter, zal ik al mijn blessings delen. Als ik blijf geloven, in morgen, in daarboven, kan ik mezelf niet langer van de tijd beroven. Kan ik dankbaar zijn voor nu en hier.
Met nu en dan nog steeds het oog op wat ik mezelf van later groter vandaag alvast kan beloven.